Het is zover, de langste dag is geweest. Klopt inderdaad, dat is op 1 juni, maar de zomer 21 juni is officieel begonnen. En ik moet eerlijk zeggen, mijn plaat Het is Zomer, die gaat als een speer. Iedereen pakt hem op, TV Oranje, veel airplays, Radio NL veel airplays. Maar ook andere radiozenders die hem als knuffelplaat uitbrengen of sterrenplaten. Ik ben een gelukkig man. Hoe is het nummer tot stand gekomen? De plaat die had ik vorig jaar juli al. Die kreeg ik als demo opgestuurd door Olaf Hesselman. En ik hoorde dat nummer en ik denk, nou, perfect, gewoon een perfect nummer. Nou, we hebben hem helemaal verbouwd in de studio van Martin Sterk. En we hebben hem wel in de lijnen zo gelaten zoals Olaf hem bedoeld had. En ja, het was klaar. Oh, aha. Het is zomer, hè? Ja, nee, nou, dit is leuk. Ik hoorde gisteren op de radio trouwens dat ik tijd zeg steeds, in plaats van tijd. Maar dat zal wel met mijn zingen te maken hebben. Ik zong vroeger natuurlijk heel veel van André Hazes. Momenteel alles proberen we en ja, mijn eigen stem een beetje, die is wat zwaarder. Ja, dat blijft er toch altijd nog een klein beetje in zitten, hè? Dus de tijd is de tijd. Luister maar. Want hoe lang heb je Hazes gezongen? Dat doe ik nog steeds. Ik zing nog heel veel André Hazes nummers. Maar ik denk dat dat zeg maar 2, 3 nummers zijn met een optreden. En dan voor de rest proberen we onze eigen nummers te doen die we zelf geschreven hebben en uitgebracht. En in dit geval door Olaf een plaat gemaakt. Dus het zijn wel platen dan die bij je passen. 4 vrienden, daar is het eigenlijk 3 jaar geleden een beetje mee begonnen. Dat we hebben gezegd van nou, we pakken onze eigen richting een beetje. Nou, en ik moet eerlijk zeggen, ik sta nog steeds dus...